Ik vind het al ingewikkeld genoeg om kaartjes te kopen. Vroeger kon ze instappen, maar de kerst het weer niet meer. Dus, Inwoners van de 4 gemeenten in Noord-Friesland hebben een soort te kiezen als het gaat om reizigen binnen en buiten de regio. Met de fiets, bus, trein of auto. Of met een combinatie van deze vervoermiddels. Op stritten zorgen een soort mensen de voordelen van de auto. nou ja, voor de vierde grotere afstand rennen, dan komt het net zo heel veel. Dus dan moeten we toch maar zet nou dan maar eens even in de auto. Nou. Ja, snap ik. Ja. Dat je van Minnesco naar Dan Boord een slechte verbinding hebt. En met de auto ben waar je bent die jaloeren. Ja, dat vind je echt een grote voordeel. Ben er nog meer voordelen? Nou ja, maar wordt ik een voordeel als je met de auto gaat. Je zelfde tijd in een holle en je hoeft nergens te wachten. En je kan in je hoest gaan wanneer je wil. Dus dat is het. Nou ja, die kun je pakken, die zit verhoezen en ik kan je altijd pakken. En ik ben wat lui, dus ja. Fietsen is net zo mijn hobby. Die keuze past dus heel goed bij jou om de auto te pakken. Ja. Maar dat is ook de reden dat je dan de fiets minder pakt? Gemakzucht. Dat is toch wel heel makkelijk, hè? Brengt die overal. Ja. En ik ben je boeten nu en dat is net een goede busverbinding. Op een fiets kan ik altijd maar mijn stuk wagen wel even in de auto. Nou, voor u het makkelijkste. Wie maakt je geen gebruik van je meer vervoer net. Waarom net? Ja, dat weet ik niet. Dat ben je net gewend. Eigenlijk geen ervaring. Nee, je hebt helemaal geen ervaring mee. Nee. Ik heb wat meer horen als je om je uitskippen gaat en zoiets. Ja. Fietsen is echt wat veel mooi waarde. Nou ben ik even in de sneeuw aan het fietsen, maar dat had ik wel wat natuurlijk. Maar nee, de auto is mijn vervoersmiddel, want dan kan ik redden meer bijskippen horen. Want ik zit nu ook al even een beetje te studeren van hoe ik het eenmaal hier in een fietstas inpakken. Nou, omdat wij uit het boetegebied van Zewat komen en daar is geen overveer. Nee. Kiezen mensen naar de auto en hield dit vaker het OV? Wel us, omdat de band, nou ja, die wil wel eens met de trein even naar de auto of even naar Grens of... We gaan nog wel eens op stap, dus dan is het makkelijk dat je de trein van jou weer omrennen naar de Westtrein en dan daar even oppikken. Ja. Dus dat wel, maar verder net, nee. Ja, enkeltjes. Wanneer dan? Wat voor gelegenheden en waar ga je dan heen? Als je naar Amsterdam gaat of naar Grens of zo, dan is een trein ook wel makkelijk. Ja. Zelden. Dus op de vingers van één hand te tellen. Ja. Net vallen. Waarom net? Nou, ten eerste is de auto natuurlijk makkelijker, want je bent net aan het wonen en dat soort dingen. En het openbaar vervoer, we zitten hier natuurlijk in het veen, dus dat is op alle kanten kan wel uitkomen. Maar nee, het is zelden dat je dat gebruikt doet. Oké. Ja. Moet de fiets dan ook wel eens? Ja, had ik een licentie, maar ik kon ook wel eens op een fiets naar Dokkum of naar Braat. Ja. Trein, dan mag eerst weer naar of Jervin of naar Boetenpost en overstappen, dat soort dingen. Ja, de bus heb ik wel eens dien, dat is wel goed op zich. Maar de auto komt toch net even wat dichterbij. Wij waren in het boetegebied en dat houdt ermee in dat we beperkt zijn in het vervoer, alleen maar met de auto. En die kennen het met de fiets. Maar ja, we waren in Zwaar, naar Burgum, daar is dat zo'n kilometer fietsen. Wat meer waar is, ja, dan pak je bij de auto. Ja. En maar ik ben er bij dat ook niet. Nee. Want het boerengebied is natuurlijk heel slecht verbonden met het openbaar vervoer. Qua busverbinding en dat soort dingen. Er komt buis niks. Nee. Dus je mag dus positief wat redden, want dat is uw keuze om daar te waaien. Dus, maar ja, dat is geen nadeel, ik zie voordeel. Nee, nooit, nee. Waarom net? Nou, daar hebben we eigenlijk dat is het eerste onpraktisch hier. Ja? Ja. Waar komen jullie bij? Het is, we komen uit Burgum. Ja. Maar nee, ik vind het al ingewikkeld genoeg om kaartjes te kopen. Ja, vroeger kon ze instappen, maar de kerst het weer niet meer. Dus, Ik kies het liefst voor de auto, omdat ik dan zelf bepalen kan waar en wanneer ik ergens naartoe ga. En omdat ik dan alleen ben. Met de campagne Er valt veel te kiezen onderweg in Noordoost-Friesland willen Achkarspelen, Dantumadeel, Noord-Friesland en Tietjerksterdeel en de provincie Friesland inwoners van de regio bewust maken van de verschillende mogelijkheden om van A naar B te komen. In de auto heb ik een muziekje aan. Wat moet er meer verloren worden om mensen met de auto het OV in te krijgen? Nou, ik denk net als die moeite hoeft te doen. Nee, dat wil hem net. Fietsen, daar ben je wel lang mee ophouden. Ja? Ja. Maar dat wil net meer? Ja, dat wil best, maar ik vind het niks aan. Nou, ik denk als we het dwarse woord bij dus we waaien een kilometer boeten naar het dorp. Als er dus 12, 3 keer per dag een bus komt, dat je zei die riet op lijn 20 Drachten bijvoorbeeld in Burgum. Ja, dat is voor u
een voordeel. Maar zo, wie bent dan mobiel, wie kennen auto rijden, maar als je dus in zijn dorp bent en dan ben je minder mobiel, ja, dan ben je afhankelijk van mensen die opheffen en mensen die die brengen. En dat is een heel groot nadeel. Ja, dat is een goeie. Zo kan ik net weten. Nee, dat zoek ik net weten. Dat weet ik niet, dat ik net met de auto rijden kan misschien. Dat zou een oplossing zijn. En waar gaat de reis nou naartoe? Hier met een hoes. Zie dat ik thuis kom. Nou, aan met een hoes. Die mag nog even om de hoes. En dan mag ik er even naar een garage dan, ga de auto steken. Dus, nou ja, het roeit er beter.